zo op de Vriethof, dat is hartstikke gezellig. Hè. Ik kom zo zijn van de PS tegen, hè. Nu is wat van het oppervlakte. Heb je het laatste huis aan Friese en Mabel al gehuurd? Ja, maar ik ben overal goed van op de hoogte. En dat wil zeggen dat ik eigenlijk niks weet. En want dat is dus nu eigenlijk het beste wat ze kunnen weten. En daar kunnen ze dus heel lang over praten. Het is, ik weet niet wat die erover weet, maar ik weet er niks van. En dan moesten dus gaan over kunnen schrijven. De zuus op de televisie en op de radio en in de gazette. Huurste van alles en nog het. En eigenlijk weet ze dus helemaal niks. Hè. En dat is het interessante. Daar kun je de ganse dag met vullen. Hè. Weet je ook weet Charles is? Charles. Olga Lawina. Lawina, ja, maar die kinderen, die heb ik in Leiden gezien. Hè. En dat was leuk, hè, Daar hebben we voor ook met gelachen, hè. En die hadden ook niks te vertellen. Dat was interessant nog voor de lui, hè. Ja, daar hebben we pagina's volgeschreven, hè. En interviews gedaan. En het was leuk, man, leuk. Olga Lawina, ja, dat is jaren geleden, hè. Ja. Zeg, en